This is the energy vibration lezen voor de sun, moon en rising boogschutter mensen. Het is de derde week van januari 2018 en de week begint vanaf 15 tot en met 21. Oké, de week begint vanaf 15 tot en met 21. In deze week, het is de week van de aarde-element en we beginnen de energie met de aarde en we eindigen die week met de energie van de lucht-energie. In deze week, het is regrets en verdriet. Je zit om terug te kijken op een bepaalde situatie. Echt verdriet. En je gaat even verder uit in je leven. Echt verdriet en je gaat iets verlaten en verder uit in je leven. Oké? Dus, als wij bekijken, er is de 10 van zware op maandag. Yep, en dat komt door twee mensen. Dat komt door die energie van de prins van de cups. Dat komt door die energie van de prins van zware. Oké. En de crowning van de week. Het is victory and success with a rod from fortune. Oké. Dus het is niet zo slecht. Oké. Dan hebben wij de 5 van zware. De 5 van zware. En de 5 van zware heeft mee te maken met nieuwe liefde. Kom in je leven. Deze persoon is tussen de leeftijd van 25 en 45. Nieuwe liefde komt in je leven. Dan hebben wij die energie van justice. De energie van justice komt down on iemand. Dat is de prinses van cups. Dus die gaat even kijken en zie dat deze vrouw was niet eerlijk en oprecht met de situatie. Dan hebben wij de raad van fortune. En dan hebben wij je sta op voor jezelf. Je hebt 2 raad van fortune en dat je staat op voor jezelf. De 2 raad van fortune zit boven elkaar en dat je staat op voor jezelf. De laatste energie dat je hebt op zondag is de energie van de koning van de cups. En dat is een viskreef of een schorpionnetje. Nou, heel veel. En het hoeft niet een man, maar ik ken een man of een vrouw. Dat is de energie dat ik krijg in deze week. Dat heel veel van jullie hebben deze situatie uitgespeeld met deze mensen in je leven. Oké? Vanwege wat gebeurt is dat deze mensen hebben wat karmatic situatie. Je hebt wat karmatic situatie dat je moet uitgewerkt met deze mensen. En hier zie je dat de eerste prins van cup heeft gelogen over bepaalde dingen. Hij heeft echt gelogen over bepaalde dingen. Hij heeft niet de waarheid gezegd. En hij gaat vallen. Hij gaat echt keihard vallen. Oké? Hij gaat echt keihard vallen. En ik moet tegen jullie zeggen, als hij is gevallen, ik zal hem niet helpen. Ik wil niet weten wat is gebeurd. Ik zal gewoon, ga even verder met je leven, oké? Deze jongen zit gewoon iedereen uit te spelen en iedereen probeert anders de klauw om te hebben. Het is een crave person, zie ik. En deze persoon heeft samen met iemand dat is either tweeling of een weeskal of een waterman. En die heeft samen een situatie zit uit te spelen. Maar de energie van justice heeft mee te maken met
een vrouw. Want deze vrouw weet de waarheid over een situatie. En de vrouw heeft iets niet gedaan. Ze probeert uit te spelen. En ze weet de waarheid over de situatie. Oké? Als we gaan even verder en we zitten om te bekijken. Whatever de situatie dat is gespeeld around jou. Je krijgt een overwinning. Een overwinning. En dit is een goed overwinning. Want ik zie het. Dat jullie dames krijgen echt een overwinning hiervan. Dus jullie boodschappen mensen krijgen echt een overwinning. Als je bent een dame over de leeftijd van 40 en je hebt deze soort van relatie, even dat speel around jou, je krijgt echt een overwinning. Er is een situatie hier dat je bent in een relatie voor sommigen van jullie met een oude persoon. Dit is een oude water tekenpersoon. Ga niet weg van deze relatie. Loop niet weg. Whatever de situatie is met de kreefman en de kreefman. Whatever de situatie is met de kreefman. Zie het als het was gewoon een les. Zie het als vertrouw geen kreefmensen niet meer. Weglopen. Ga weg van de kreef. Ik weet het niet, maar de kreefmannen, die is precies zoals de kreef. Die willen vasthouden aan iets en willen iets onder hun controle en dat soort van ding. En dat is niks voor jullie vuurmensen. Dus loop weg van dat soort van ding. Dat is niet van jullie. Er is echt een overwinning hier. This week is een week van overwinning. Ook dat je hebt schuldgevoel over een situatie. Het is een week van overwinning. Van zoveel plaatje vallen in plaats. Zoveel plaatje vallen in plaats. En je krijgt echt een grote overwinning hierin. En dit is best wel goed. Er is een situatie waar sommigen van jullie hebben mee te maken met een meisje tussen de leeftijd van 25 en 25 en 35. En je gaat even zien dat de situatie met deze meisje, dat justice komt aan op haar. Dat betekent dat die legally, weet je, ik ken een overheidsinstantie en dat soort van ding. Zie wat ze hebben gedaan. En ze wordt echt gereprimand of gepakt hiervoor. Dus maak geen zorgen over wat is best wel is gebeurd. En aan de situatie is dat ik zie dat sommige van jullie vijand probeert jou om even op zoiets als jullie vijand wil jullie even pakken, maar is zoiets als je sloot jezelf af of je houdt ze af. En blijven ze afhouden. Want als je dat doet, dan gaat je even zien dat je bent een beetje weg van alle de na en ra mensen. Vanwege dat sommige van jullie trekken zo naar de mensen. Maar in deze week, het is meer van, je neemt op voor jezelf, je trekt op voor jezelf. En als je neemt op voor jezelf en je trekt op voor jezelf, je ziet alles begin af te vallen, afgebrokkeld. En daar is iets, een kreef. Hij heeft gewoon gelegen, gebitterd en niet de waarheid verteld samen met deze man. En deze man is een waterman, een weeskal of een tweeling. En hij heeft echt niet de waarheid verteld. En de justice gaat even echt even kijken aan dames. Zij heeft iets gedaan. En ik zie dus in meerdere mensen lezen dat alle mensen die hebben iets tegen iemand gedaan, dat ze wordt gewoon gepakt in deze week. Dus let maar op mensen, is zoiets als de raad van karma komt en jullie hebben 2 keer. Dus alles wat is gebeurd tegen jullie en jullie zijn een heel goede persoon. En heel veel dingen tegen jullie gedaan, dan krijg je good luck. Dan de wheel gaat in de opposite kant, omdat je hebt 2 keer de raad van fortune, which is goed.
En op zaterdag, als je hebt wat plan te doen, is een ja, omdat daar is beoordeling. Ja, ga voor, doe het. En jullie gaat hier goed uitkomen. Oké, die andere een message dat ik heb, het is, het is best wel, ik heb de 2 kaartjes. Ja. Individuality, je en zeg maar nu. Zeg maar nu. Oké, individuality en zeg maar nu. Ik wil dat jullie kiezen een van de kaarten voor welke speel uit in je leven. Omdat voor sommige mensen, want het is een week waar heel veel gebeurt en sommige mensen hebben ze individualiteit gevonden en sommige mensen moeten gewoon zeggen, luister, ik heb zoveel van de slechte mensen en slechte relatie, stuur mij nou de juiste mensen, that sort of a thing. Oké, ik wil nou tegen jullie zeggen, bedankt voor de steun, bedankt voor de terugkomst. En ik wens jullie een zeer, zeer fijne dag. En namaste, tot volgende keer.